In baan 1 stappen we rond met de 4 jaar en oudere veulenboekmerries. Nummer 36 tot met 38. In baan 2 zijn we gestart met de enters. En in baan 3 zijn we met de veulens begonnen. Goed hier.
Hier rennen. Kan hij niet? Ik ga maar naar die jongen toe. Nou, hij vraagt er een bij. Want hij heeft het... Goedemorgen beste mensen. We zijn hier in baan 1 gestart met de rubriek 5. De eerste paard in de baan nummer 36. Paard dat goed in trastype staat, een royale voorhand heeft, lange hals, ook verticaal geplaatst. Het hoofd is ietsje lang. In de bouw heeft hij een goede schouderpartij. De rug hadden we graag wel wat sterker gezien. Hij is ook wat hellend in het kruis, wel voldoende lengte erin. Ook qua romprichting hadden we hem graag iets meer opwaarts gezien. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, een rechtgesteld achterbeen. De stap heeft hij voldoende ruimte, maar hadden we graag iets meer souplesse gezien en ook iets taktvaster. En een draf maakt hij ook geen ruime passen. Heeft hij voldoende lichtvoetigheid en goede houding. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Voor een hoge waardering willen we toch de bouw en de stap meer kwaliteit hebben. Rick. Hey. Ja, jongen, we zijn al bezig, jongen. We hebben al 2 uur klaar. Wat? Oké. En we zijn nu Lucas hier bij helft daar, want we zijn er nog 2 films. We zijn wel, het eerste 2 moesten er direct in. Ja. Ja, moet je, maar ja, maakt niet uit. Het gaat helemaal goed. De eerste premie op binnen. Dus, ja, oké, jongen. En bij de hengstveulens heeft nummer 1 Dirk van Westraven een eerste premie gekregen. Die zien we dan zo ook direct terug na de hengstveulens voor het kampioenschap. Dirk van Westraven, een kanne uit een pier en in eigendom en gefokt door J.C. Brummel van Zuuk uit Epe.
een verzoek aan nummer 32 graag naar de baan. Enter nummer 32 graag met spoed naar baan 2. We staan op u te wachten. En zo zijn we in baan 3 bezig met de hengstveulens. En in baan 1 zijn we bezig met de 4 jaar en oudere veulenboekmerries. Zoals u alle weet, we zijn vanmorgen een uurtje eerder begonnen. Ook in verband een beetje met de weersomstandigheden. Wat betreft de veulens werken we meteen het kampioenschap af. Dus als straks het hengstveulens klaar zijn, dan krijgen we ook meteen de eerste premie hengstveulens weer terug voor het kampioenschap. En daarna gaan we direct door met de merrieveulens en aansluitend ook het kampioenschap merrieveulens. Anders zouden we dat vanmiddag doen, maar dan kunnen de hengstveulens ook weer lekker naar huis toe. Dan zijn die voor de grote hitte weer thuis. En waarschijnlijk de meeste merrieveulens ook alweer. In baan nummer 1 hebben we nummer 38 in de baan. Paard dat een luxe opdruk heeft. We hebben graag iets meer lengte zien in de hals. Ook de nek is iets te zwaar aan de hoofd-halsverbinding. Het hoofd heeft een luxe opdruk. Mooi edel hoofdje erop. En dan bouwen we een goede schouderpartij. Rug is voldoende sterk. Kruis heeft een goede ligging, ook voldoende lengte erin. Hij is wel wat neerwaarts gebouwd. Beenwerk heeft goede kwaliteit. De voorhoeven zijn ietsjes plat. Waren wel voldoende rechtgesteld. De stap is actief, voldoende ruimte. Soms heeft hij wat moeite met de gelijkheid. Een draf heeft hij wel plooiend achterbeen. Maar we missen daar toch ook soms wat de gelijkheid erin. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Als ik het goed grijp van toeschouwers, dan is het enter niet aanwezig. Dan kunnen de andere 2 weer terugkomen naar de baan. Vraag enters naar de baan voor de opstelling. Vraag de 2 enters naar baan 2.
Dan gaan we over naar de enters in baan 2. Nummer 31 staat klaar. We wachten nog even op nummer 33. En ik zie inmiddels dat we ze allebei bijna bij de baan hebben. Dan mag eerst nummer 31 binnenkomen en dan nummer 33. Twee mooie jaarlingen. Nummer 32 niet aanwezig. Wachten we even op nummer 33, die mag aansluiten. En dan geef ik eerst het woord even aan Jan Hellings. Dankjewel, Dick. Paard nummer 37 in de baan. Een paard dat iets rijker in trastype mocht zijn. Mocht wat edelheid in het hoofduitdrukking hebben. De hals heeft voldoende lengte, maar is iets horizontaal gesteld. En de bouw is hij evenredig gebouwd. Goede romprichting erin. De rug is een beetje strak. De kruis heeft voldoende lengte, fractiehellend. Beenwerk heeft voldoende hardheid erin. Kon iets correcter in de voorbeenden staan. Ook fractie week gekort. De stap heeft goede ruimte, goede tak erin. En een draf maakt hij ook wel ruimte, maar hadden we toch graag iets meer dragendheid in het achterbeen gezien. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Volgens mij is de jury eruit bij de enders en dan geef ik het woord aan de heer Piet Bergsma. Dankjewel, Piet. Heel mooi resultaat. 2 jaarlingen hier op de keuring vandaag in Haaksbergen. En allebei een eerste premie. Nummer 31 en nummer 33. En deze beide zien we vanmiddag ook terug. Of later in de ochtend voor het jeugdkampioenschap. Jan, jij moet 3-jarig hebben? 3-jarig, hè?
En in baan 1 willen we rubriek 6a, 3-jarige merries, de nummers 39 tot en met 46 graag in de baan. Baan 1, de 3-jarige merries, rubriek 6a, 39 tot en met 46. Opname stamboek en eventueel sterverklaring. En als we zeggen opname stamboek, dan gaan we ook eerst de groep stappend rondzien. Zodat de jury ze even in de groep al een beetje kan bekijken. En daarna worden ze individueel gekeurd. En als het dan goed is, dan mogen de paarden weer terugkomen voor een premiering. En dan stappen ze daarna nog een keer rond, maar dan op een talvolgorde. In baan 1 stapt inmiddels de eerste groep 3-jarige merries rond. De nummers 39 tot en met 46. Rubriek 6a. En in baan 2 wachten wij op de 2-jarige merries, de Twente merries. Nummer 34 en nummer 35. Even een verzoek aan de 2-jarige nummer 34. U mag naar de baan komen. Twente nummer 34. U mag naar de baan komen.
Graag de hengstveulens met spoed naar de baan. Nummer 9 en nummer 11. We staan op u te wachten. Hengstveulens, wij wachten bij u op in de baan. Nummer 6, 9, 11. 6, 9 en 11 graag met spoed naar baan 1. Wij wachten op u.
Nummer 34, Jente van der Lintenboom. De jonge Hilbrand uit Beert. Gefokt door Smink uit Amersfoort en een eigendom van Vermanen uit Kesteren. Heeft een eerste premie gekregen. De tweejarige Mary. Dus die zien we vanmiddag ook terug bij het kampioenschap. Dus een mooi kampioenschap met 2 enters met een eerste en 1 twenter met een eerste. Nummer 4 van de Hengstveulens graag naar de baan. Nummer 4 van de Hengstveulens naar de baan. Een verzoek aan de eigenaren van de 4 tot en met 6-jarige stermerries. U mag naar de baan komen. 4 tot en met 6-jarige stermerries. U mag naar baan 2 komen. Rubriek 8, 64 tot en met 70, de 4 tot en met 6-jarige stermerries. Mogen naar baan 2. En in baan 1, daar keuren we de 3-jarige merries. En in baan 3 hebben we de laatste hengstveulens.
Ja, oké. Ik ga het maar doen. Ik zeg nu Lucas, ik zal de deur lopen met de Mary. Nummer 4 van de hengstveulens graag naar de baan. Nummer 4 naar de baan. Paard nummer 41 in de baan. Paard dat goed in het rastype staat, een mooi gevormde hals heeft. Het hoofd is ook vloeiende edel, mocht een iets groter oog hebben voor het mooie. In de bouw heeft hij royale schouderpartijen, ook de rug is voldoende sterk. Kruis heeft een goede ligging, ietsjes meer lengte zou hem niet meer staan. Het paard heeft ook een goede romprichting. Kwaliteit van beenwerk is wel voldoende. Hij is iets sabelbenig in het achterbeen. Ook naar voorbenen is hij ongelijk in de hoeven. De stap, daar hadden we graag meer ruimte gezien. Heeft hij ook soms wat moeite met de regelmaat. Een draf heeft hij goede ruimte. Heeft hij actief achterbeen. Kon erbij nog iets meer in balans komen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. In baan 2, daar keuren we de 4 tot en met 6-jarige stermerries. En in baan 1 de 3-jarige merries. En als het goed is, krijgen we nog 1 hengstveulens nummer 4 in baan 3. En gaan we daarover naar het kampioenschap hengstveulens. Even kijken, nummer 11 staat er nu in, 81 is bij, die komt hierna meteen. Ja, nee, we gaan nu kampioenschap doen, hè? En 81 is lekker bijschrijven Veulen. Ja, Hengstveulens. Oh, Hengstveulens. Ja. Oh, ik was die lijst aan het zoeken. Of die kan ik niet vinden. Ja. Ik was die lijst aan het zoeken. Het is een apart blaadje.
Dus we krijgen nu nog 81. Ja, Mooi uit. een Jinte keer mennen. Als die een eerste heeft, dan wil ik dat zo. 81. Jinte Nee, 81 die kwam eraan. Ja. mennen. Daar. En dan hebben we de eerste premies zijn nu nummer 1 en nummer 10, hè? Ja, correct. Oké. Ja, we hebben 11 en 81 nog en dan... Nee, gaat mooi op. Gaan we aan de 10 kampioenschap. Ja, het was hem 10 minuten wachten op Van Maan. Dat was nou helemaal klaar. Ja, maar. Ik ben vergeten een voorbereiding. Ja, weet je, die winnen die 3 jaar. En die moeten ze weer doen. En dan, Ja, nee. Maar ik vind wel even voor de zekerheid in oproepen van dat die eerste premie toch. ja, die mag klaar. Ja, dat is zoals het er allemaal doen, hè? Nummer 1 wordt opgehaald. Nummer 1 die wordt ook Ja, die wordt ook gehaald. Ja. Deze, Nummer 10 ook, hè? deze net nog wel. Die ook hier staan, dus daar komt bij 81 aan, denk ik, of niet? Ja. Ja, dan is 1 nog. Kan ik 4 onder afmelding zetten? Ja, doe maar. Ik kan het niet vinden, maar ik heb hem ook voorbij gekomen. Heb Ik je kan alleen de lijst de voor de kampioensfeest? Ik ga het nu regelen. Nee. Nee, hoef ik niet. Gun ik ook een ander, hoor. Maakt me niks uit. Nee, dat heb ik nooit gehad. Ik zeg altijd, de beste moet winnen. En wie dat dan is? Dan is het al op je grootste hand, dan vind ik het nog niet erg. Gaat verder helpen. Wat doe je nou? Op maar. Hè? Hieruit 20. Hoeveel zijn er nog? 20? Of 20? 20. 20? We hebben daar 3, 3, 4, 24. 43 hoor, ja? 41. 43 hoor. 41 hoor. Hoe ver zijn ze bij die baan, weet je dat? 2 geleden. Er zijn nog 2 geleden. Ja, maar welke groep is dat? 4 tot 6-jarige stemmetjes. 4 tot 6-jarige Ja, stemmen. dat is die. Rubriek, even 64 tot 67. Rubriek 8 is dat. Ja. 64, 77. 64 tot 77. Ja, en dan kan die andere. Ja, wacht. Rubriek 9. We kunnen hier naast bij hoe raad gaan. Nummer 81 als laatste en dan gaan we over naar het kampioenschap. Nummer 1 en nummer 10 kunnen zich alvast gereed maken. En in baan 1 hebben we alweer de helft gehad van de eerste rubriek 6a. 3-jarige merries, opname stamboek en eventueel misschien wel een sterrenverklaring. En in baan 2 zijn we bezig met de 4 tot en met 6-jarige stermerries.
Verzoek aan de voorbrengers van de hengstveulens graag even naar baan 3. Het laatste veulen moet voorgebracht worden, nummer 81. Met spoed, hengstveulen nummer 81 even voorbrengen. Zo kunnen we door, anders loopt het allemaal veel te veel uit. Paard nummer 42 in de baan. Paard dat goed in het rastype staat, mooi sprekend hoofdje op heeft. De hals is verticaal gesteld, een goede lengte, wel wat zwaar. In de bouw is hij lang gelijnd, goede bovenlijn erin. Mocht voor het mooie iets hoogbeniger zijn. Het beenwerk heeft een goede kwaliteit, zo rechtgesteld. De stap, ja, dan heeft hij moeite voor de ontspanning te vinden. En dan blijft hij toch een beetje rommelen in de regelmaat. De draf heeft hij goede ruimte. Hij gaat ook wel opwaarts, maar hadden we toch graag iets meer balans gezien. Hij toont nu een beetje een hoog ritme. Hij mist daar ook een beetje de ontspanning erin. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Voor een hoge waardering moeten we toch meer kwaliteit in de stap hebben. In baan 3, nummer 81, een bijschrijving bij de hengstveulens. Een jonge Jimte keer Menne.
hier of eerst het kampioenschap Heulens doen? De 4 tot en met 6-jarige stermerries mogen naar baan 2 komen. De 4 tot en met 6-jarige stermerries mogen naar baan 2 naar de vooropstelling komen. En dan gaan we eerst het kampioenschap Hengstveulens doen, denk ik, want dan kunnen we daar ook weer door. Maar we hebben nog daar een behoorlijke groep merrieveulens. Dus handelen we eerst even heel snel het kampioenschap Hengstveulens af. We stappen 1 ronde bij de Hengstveulens. Dan mag nummer 10 de baan, of mogen ze beide de baan verlaten. En dan komt nummer 1 weer in de baan en die gaat dan 1 ronde draven. Merrieveulens graag naar de vooropstelling. Mag nummer 10 de baan zo verlaten. En dan mag nummer 1 even wachten tot hij de baan verlaat en even gaan draven. Nummer 1 mag gaan draven. Dirk van Westraven, Kanne keer Pier. Fokker, eigenaar JC Brummel. Van Zuuk Epe. Mag nummer 1 de baan verlaten. Nummer 10, Doede van Stal Wallink, een standaard keer Tjalle. Fokker-eigenaar AFM Jansen Holleboom uit Marienheem. Nummer 10. De presentatie van nummer 10, Doede van Stal Wallink. Standaard keer Tjalle, Fokker-eigenaar AFM Jansen Holleboom uit Marienheem. Mag nummer 1 weer in de baan komen? Nummer 1 mag in de baan komen.
Nummer 1 en nummer 10 vanmorgen een eerste premie gekregen bij de Hengstveulens. En door het weersomstandigheden vandaag werken we het kampioenschap ook meteen af. En dan geef ik zo het woord aan Manuel Gasseling. Dan mag nummer 10 opstellen hier voor de jury. Dan mag nummer 1 de baan verlaten. Bedankt voor de deelname. En dan mag nummer 10 opstellen hier voor de jury. Dankjewel Piet voor de uitleg van deze prachtige groep 4 tot en met 6-jarige stermerries. Allemaal bekroond met een eerste premie met een oranje lint. Deze merries gaan we
ook hopelijk weer terugzien over de goede maand in Harig op de centrale keuring. En gaan ze een gooi doen naar het voorlopig of definitieve kroonpredicaat. Nummer 65, nummer 66, 64 en 67. En zoals Karin Hendricks, voorzitter van deze prachtige fokvereniging, zegt, we gaan er een mooie parade van maken vanmiddag. Dus we willen al de 4 merries, 65, 66, 64 en 67 terug vanmiddag voor het kampioenschap. Dus die komen allemaal terug vanmiddag voor het kampioenschap 4 jaar en oudere merries. Paard nummer 46 in baan 1. Paard dat vloeiende rastype heeft. Een lange hals, ook verticaal geplaatst. Het hoofd mocht iets meer edele opdruk hebben. Paard is hoogbenig, ook lang gelijnd. Hij mocht wat sterker zijn in de bespiering. Het kruis is ook wat hellend. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Is iets rechtgesteld in het achterbeen. Voldoende krekt in de voorbenen. De stap, ja, dan mist hij toch een beetje de ruimte en de souplesse. Blijft hij wat kort. En draf heeft hij, is hij voldoende lichtvoetig. Kon hij ook iets meer ruimte en souplesse tonen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. In baan 1 hebben we de laatste in rubriek 6a. Nummer 100. Dit is de laatste in rubriek 6a en dan gaan we zo kijken welke paarden terugkomen en in welke volgorde.
Rubriek 9 mag naar baan 2 komen. Premiekeuring 7 jaar en oudere stermerries. Daarvan is afgemeld nummer 68. Willen we dus graag nummer 69 en 70 naar de baan. Rubriek 9, 7 jaar en oudere stermerries. Baan 2. Graag naar de baan komen. Nummers 69 en nummer 70. In baan 1 hebben we inmiddels de laatste 3-jarigen in rubriek 6a staan en gaan we zo de eerste groep rond laten stappen. Paard nummer 100 in de baan. Paard met een jeugdige opdruk. Ook voldoende rastype. Goede lengte in de hals. Lichte hoofd-halsverbinding, edel hoofd. In de bouw is voldoende lange lijn. Je kon iets meer bespiering in de bovenlijn. Hij is ook een fractie strak in de lendenpartij. Kruis heeft voldoende lengte. Iets hellend. Beenwerk. Voldoende kwaliteit. Ook rechtgesteld beenwerk. De stap is ruim, maar op dit moment miste hij nog de kracht. De draf heeft hij er ook, zien we hetzelfde beeld, hij maakt de ruime passen, maar hij mist nog het vermogen, de kracht in de achterhand voor tot een goede draging te komen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Dan gaan we over naar het op tal zetten van rubriek 6a, 3-jarige merries.
Volgens mij staan de meesten in de vooropstelling al te wachten. Dit houdt ook in dat de rubriek 6b zich al klaar mag gaan maken. Maar eerst krijgen we de uitslag van rubriek 6a en die mogen in de volgende volgorde binnenkomen. Nummer 40, 44, 43, 39 en 45. 40, 44, 43, 39 en 45. Dat is de voorlopige volgorde van deze rubriek 6a, 3-jarige merries. Op dit moment nog Veulenboek. Maar ze zijn sowieso allemaal gepremeerd. Maar welke premie, dat is nog even afwachten. Voorlopige kop nummer 40, daarachter nummer 44, dan 43, dan 39 en dan 45. Eerste groep 3-jarige merries, 5 stuks, waarvan nummer 40 op kop, dan 44, 43, 39 en 45. En dan mag rubriek 6b alvast naar de vooropstelling komen. En de 7 jaar en oudere stermerries willen we graag in baan 2. Als ik naar de heer Hellings kijk, komt er volgens mij geen verandering in deze volgorde en is deze volgorde definitief. En geef ik het woord aan de heer Hellings. Dank u wel. We hebben hier de eerste groep opnamepaarden, 5 paarden terug voor premiering. De nummers 41, 42 en nummer 100 in deze groep zijn opgenomen in het stamboek. We beginnen met nummer 45, nog een heel jeugdig paard. Paard wel voldoende rastype, goed gevormde hals, lichte hoofd-halsverbinding, ook een heel edel hoofdje erop. In de bouw is hij evenredig gebouwd, kon nog iets rijker in de bespiering zijn. Beenwerk heeft ook goede kwaliteit, wel iets gehoekt achterbeen, kon ook een afwerking, de sprongen iets mooier zijn. Paardje dat wel goed stapt, goed door het lijf, souplesse toon, ook goede ruimte en tact. En in de draf heeft hij ook voldoende lichtvoetig en ook voldoende kracht. Hij gaat ook opwaarts. Dus in totaliteit wordt dit paard opgenomen in het stamboek. Ster met tweede premie. Dan het volgende paard is nummer 39. Dat is een paard dat veel statuur toont. Verticale lange hals. Hoofd is ook een fractie lang. Paard is lang gelijnd. Ietsjes neerwaarts gebouwd. Hoogbenig. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Het was met name eigenlijk de stap dat een beetje het aandachtspunt was. Daar vindt hij toch moeilijk de ontspanning. En heeft hij soms wat moeite voor de goede tact te hebben. Een draf waardeert hij zich wel op, heeft hij goede houding, lichtvoetig, goed achterbeengebruik. Paard heeft ook een ABFP-test gelopen en daar heeft hij op een stap wel goede cijfers behaald. Daarom wordt dit paard van ook opgenomen in stamboek Ster met een tweede premie.
Paard nummer 43 is een sterk gebouwd paard, ook lang gelijnd, royale schouderpartij, goede bovenlijn, goede lengte in het kruis, ook goede ligging. Rastype ook goed gevormde hals, het hoofd kon iets sprekender zijn, beenwerk heeft wel goede kwaliteit, kon correcter zijn in de voorbenen. Paard dat actief stapt met een goede tak erin, ook een draf met veel vermogen, draaft en lichtvoetig. Dit paard wordt ook opgenomen in stamboek Ster met een tweede premie. Dan hebben we paard nummer 44, ook een paard met veel rasuitstraling, goed gevormde hals, veel lengte in, fractie zwaar aan de onderkant. Hoofd is sprekend in de bouw royale schouderpartij, goede bovenlijn erin, het kruis heeft goede lengte, is wel wat hellend. Beenwerk is ook correct gesteld en voldoende hardheid erin. De stap heeft goede ruimte en tact, mocht daarbij iets meer souplesse tonen. Zie je ook terug in de draf, heeft hij goede houding, goede ruimte en tact. Maar mocht er iets meer lossigheid en schakelend vermogen zien, maar wel voldoende balans. Dit paard wordt ook opgenomen in stamboek Ster met een tweede premie. Dan op kop geplaatst nummer 40. Is een heel modern gebouwd paard, hoogbenig, langgelijnd, sterk in de verbindingen. Ook goed in het rastype staan, goed gevormde hals, fractie horizontaal. Met goed beenwerk, onder kwalitatief beenwerk. De stap heeft hij goede ruimte en ook een goede tact. Mocht erbij nog iets lossigheid tonen. En een draf waardeert dit paard zich wel op. Heel makkelijk schakelend, veel vermogen, mooi opwaarts, heel veel balans tonend vanuit de achterbeen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in stamboek Ster met een eerste premie. Eigenaar gefeliciteerd. Dankjewel Jan voor de uitleg van deze eerste groep driejarige merries. Een mooi resultaat denk ik. Met een kopnummer nummer 40 die we straks ook terug gaan zien voor het kampioenschap driejarige merries. Ster met een eerste premie. En deze merrie gaan we natuurlijk ook weer terugzien over een maand op de centrale keuring. Nummer 44 Ster met een tweede premie. Nummer 43 Ster met een tweede premie. Nummer 39 Ster met een tweede premie. En nummer 45 Ster met een tweede premie. Fokkers-eigenaren van harte gefeliciteerd. Jij weet dat er voor jou drinken en eten binnen bij staat, hè? Niet dat je jezelf tekort laat komen. Wordt toch al een beetje warm nou, hè? Jo, het is goed te doen.
31. Gaan we voor. Ja, jullie hebben alleen maar eerst, of niet? Alleen maar forceren eerst. Mooi toch? Ja. Van mij hoor. Nee, nog één. 70 moet nog komen. Je mag deze nog even achter deze aan. 68, ja. Ja, moet alleen 70 moeten komen. Nummer 70 graag naar baan 2. Nummer 70, 7 jaar en oudere stermerries, graag naar baan 2. U bent de laatste, dan kunnen we deze groep op tal zetten. En in baan 3 zijn we al begonnen met de merrieveulens. Dat verloopt ook allemaal mooi. En in baan 1 zijn we begonnen met de rubriek 6b, de tweede groep 3-jarige merries. In baan 2 staat nummer 70 opgesteld, Yveske B. Een triple A stermerrie van 7 jaar oud. In de rubriek 7 jaar en oudere stermerries. Nummer 69 mag zich op de voorgrond al gereed houden. We hebben 2 merries in deze rubriek, dus dan gaan we die rubriek meteen zo op tal zetten.
mag mee. De 7-jarige merries mogen in de volgende volgorde binnenkomen. Nummer 70 en dan nummer 69. 70 op kop en dan nummer 69. 7 jaar en oudere stermerries, rubriek 9b. Twee stermerries, 7 jaar en ouder. En deze merries willen natuurlijk graag een uitnodiging voor de centrale keuring straks in Harig in september. Ik geef het woord aan de heer Piet Bergsma. Gefeliciteerd, nummer 70. Die zien we vanmiddag ook terug bij het kampioenschap 4 jaar en ouder. En natuurlijk zien we deze merrie, denk ik, straks ook terug in Harig op de centrale keuring. En nummer 69 natuurlijk ook gefeliciteerd. Mooi merrie. Dankjewel voor de deelname.
De kroonmerries, nummer 71 tot en met 77. Mogen naar baan 2 komen. Rubriek 10, premiekeuring van de kroonmerries. Jullie mogen naar baan 2 komen. En dan gaan we daarna, na de kroonmerries, ook in deze baan de 4 jaar en oudere stamboekmerries, rubriek 7, keuren. Dus we doen eerst de kroonmerries in baan 2 en daarna worden de 4 jaar en oudere stamboekmerries ook in deze baan gekeurd. Dus niet in baan 1, maar die gaan naar baan 2. Een verzoek aan de kroonmerries, nummers 71 tot en met 77. Jullie mogen naar de baan komen. En dan krijgen we de eerste kroonmerrie in de baan. Dan gaan we in baan 2 verder met deze prachtige rubriek. Rubriek 10. Allemaal kroonmerries die al 7 jaar en ouder zijn. Dus merries die graag een uitnodiging krijgen natuurlijk voor de centrale keuring. En daar misschien wel een gooi gaan doen naar het modelschap.
Baan 2 hebben we de kroonmerries op het moment staan. Opgesteld nummer staat nummer 71. Een mooie rubriekpaarden. En welke krijgen de uitnodiging om straks mee te gaan naar Harig, naar de centrale keuring. En misschien wel een gooi te doen naar het modelpredicaat. Ze zijn allemaal 7 jaar en ouder. En bij de Merrie hebben we ook een eerste premie. Elsa van Stalschever. Een jonge Tiemen uit een Alwin. Fokker-eigenaar J. Schever uit Ingen. Nummer 15 bij de Merrie Veulens heeft een eerste premie.
Driejarige merries graag naar baan 1. De jury staat te wachten. Dus graag driejarige paarden. Rubriek 6b graag met spoed naar baan 1. We willen graag door. We moeten hierna nog een rubriek. Dus graag naar baan 1. Nummer 53 alleen nog. Nee, alleen 50. 50 of 53? 53. Maar die hebben net ook niet rondgestapt, 53. Dan zijn we klaar, of niet? Nummer 53 is overgeplaatst naar de volgende groep. Dan zijn we klaar met deze rubriek 6b. Dan willen we de paarden in de volgende volgorde binnen hebben. Nummer 49. Nummer 49 mag binnenkomen. 48 mag volgen. 52, 51 en 47. Dus nummer 49 als eerste. Dan 48, 52, 51 en 57. De jury is eruit bij de driejarige merries, rubriek 6b. Ik geef het woord aan de heer Hellings. Dank u wel. We beginnen met paard nummer 47. Paard dat goed in het rastype staat, sprekend hoofdje, ook goede lengte in de hals, voldoende vorm, goede vorm erin, ietsjes zware hoofd-halsverbinding. Paard dat sterke bovenlijn heeft. Ook voldoende lange lijn. Beenwerk is voldoende correct gesteld. Ietsje sabelbenig in het achterbeen. Paard had een beetje last van de spanning, met name in de stap. Daar vindt hij moeilijk zijn ontspanning en dan heeft hij dan daarom wat moeite met de goede regelmaat te winnen. Ook in een draf heeft hij wel veel kracht vanuit het achterbeen, maar mocht toch graag iets meer in balans, iets meer tot ontspanning komen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met derde premie. Gaan we verder met paard nummer 51. Een langgelijnde merrie, hoogbenig, mooi evenredig gebouwd. Voldoende sterk in de bovenlijn, ook goed in het rastype, mooi gevormde hals, edel hoofdje erop met een lichte hoofd-halsverbinding. Beenwerk is voldoende kwaliteit, heeft lange koten, ietsjes sabelbenig in het achterbeen, rechtgesteld beenwerk. De stap is ruim en taktmatig met voldoende kracht. In een draf hadden we graag iets meer balans erin gezien. Maakt wel weer ruim passen, maar mocht meer draging tonen. Maar totaliteit wordt dit paard vandaag opgenomen in het stamboek. Ster met een tweede premie.
Dan paard nummer 52, een paard met een luxe opdruk, mooi hoofdje erop, een verticale hals, mocht daarbij iets meer kap hebben, ook hadden we graag iets meer neklengte gezien. Paard is evenredig gebouwd, met een goede bovenlijn erin. Paard dat ook goed beenwerk heeft, ook de voorbenen correct gesteld is, van achter is hij ietsjes koehakkig. De stap is ruim en taktmatig, met voldoende kracht en draf maakt hij een goede houding, ook goed de ruimte. Mocht erbij nog iets meer kracht ontwikkelen in de achterbeen, maar toont toch voldoende balans. Ook dit paard wordt vandaag opgenomen in stamboek Ster met tweede premie. Paard nummer 48 is een paard met een jeugdige uitstraling, een royale voorhand, lange hals erop, ook lichte hoofd-halsverbinding. Paard dat hoogbenig is, ook evenredig gebouwd. Had hem graag ietsje sterker gezien, iets geslotener in de bovenlijn. Beenwerk heeft goede kwaliteit, ook fijn beenwerk, voldoende correct gesteld. De stap, als hij de ontspanning vindt, dan krijgt hij voldoende ruimte en takt erin. Draf is lichtvoetig, kan ook goede ruimte maken. Ook makkelijk schakelend, mocht daarbij nog iets mooier over de rug gaan. Dit paard wordt ook opgenomen in het stamboek Ster met tweede premie. Paard nummer 49. Een paard met veel statuur, royale voorhand, heel lange hals, mooi verticaal geplaatst. Ook veel neklengte erin, sprekend hoofd. De bouw lang gelijnd, hoogbenig. De lendenpartij kon nu misschien een fractie sterker zijn. Beenwerk heeft een goede hardheid, is wel ietsjes recht in de achterbeen, ook iets grof. Een royale hoeven erin. Paard dat makkelijk stapt, een goede ruimte en takt toont, daarbij ook voldoende krachtontwikkeling, ook in een draf. Die ruime passen. Met voldoende balans, mocht daarbij nog net iets meer vermogen tonen. Maar ook dit paard wordt opgenomen in stamboek Ster met tweede premie. Eigenaar gefeliciteerd. Dankjewel Jan voor de uitleg van deze rubriek 6B, driejarige stermerries. Inmiddels allemaal geworden nummer 49, 48, 52 en 51 Ster met een tweede premie en nummer 47 stamboek geworden met een derde premie. Fokkers-eigenaren van harte gefeliciteerd. En dan mag rubriek 6C zich gaan klaarmaken en naar de vooropstelling komen om zo te komen rondstappen. Rubriek 6C, driejarige merries. Gaan we door in baan 1 met de driejarige merries, rubriek 6C. Jullie mogen naar de vooropstelling komen en dan mogen jullie zo rondstappen.
stamboekmerries graag naar baan 2. 4 jaar en oudere stamboekmerries. Jullie kunnen naar baan 2 komen. En we wachten op de laatste merrieveulens, nummer 26 en 20. Dan gaan we daarna over kampioenschap merrieveulens. Waarvan we op dit moment 2 met een eerste premie hebben, nummer 15 en nummer 23. Nummer 15, Elsa van Stalsjever. De Tiemen keer Alwin. Terug Vennege. De Hilbert keer Deutschen. Fokker-eigenaar GHJR Garstenveld uit Vragender. Die zien we straks ook terug voor het kampioenschap. Dus inmiddels 2 veulens bij de merries met een eerste premie die we terug gaan zien. En nogmaals, de kast moet ook gespekt worden. Dus ga even lekker een ijsje halen, een schepijsje. Voor bij de kantine. En inmiddels zijn we begonnen met de laatste rubriek 3-jarige merries. En de stamboekmerries 4 jaar en ouder mogen naar baan 2 komen.
Nummer 62, graag met spoed naar baan 2. Nummer 62, de laatste van de 4 jaar en oudere stamboekmerries. Nummer 62, graag naar baan 2. Nummer 62, graag naar baan 2. U bent de laatste stamboekmerrie. We wachten op u.
Nummer 62, nogmaals het verzoek, komt naar baan 2, stamboekmerries. En voor het Veulenkampioenschap Merrie Veulens willen we zo de volgende nummers bij de baan. Nummer 15, 23, 26 en 78. En als ik het goed begrijp, moet er nog 1 veulen gekeurd worden. Ik kijk even naar de ringmeester. Nee, 22. Komt eraan. Goed begrijp, kan dat kloppen? Kan dat kloppen? 22. Ja, dat klopt ook. Ja? Al 2000. Ja, 20 jaar. En het is een stamboek, dus als we dat lint kwijt moeten. Ja? Nee, tenminste wat ik hier zie. Ik heb hem weer opgezocht. Ik weet niet, maar doe er Ik neem aan dat deze is die Sanne vroeg ook nog. Prijs er alleen. We hebben daar lint in. Nou, de vorige keer inderdaad. Kunnen we wel omroepen dan? Ja. Zal ik Karin Hendricks even? Ja, vraag hem maar eens hoor. Ja, nou. Want anders doen we eerst ook weer wat met. We hebben er wel één nu. We hebben er nu wel één bij zitten. Ja, dat is dan. Dit is die moeder. Komt die nog bij jullie weg? En die heeft 1 nakomeling en dat is die Kees. En dat van de dingen. Nooit eerder een nakomeling gehad? Ik geloof het aan, want ik kan het doen bij die Merrie of zo. Morgen. Yvette. Hebben jullie ook de prijs voor het beste veulen naar de stamboek in? Ja, die hebben we, hè? Oké. Ja, dat is goed. Nee, we hebben voor omroepen dat we wel een prijs hebben. Ja, hebben we dat? Die moeten we ook hebben. Oké. Want hier hebben we een veulen bij de stamboek. Top, gaat je goed heen. Karin, dan moet je even dat schrijfje voor het... Lichtles. Ja, Ja? want die hebben we hier zo. Oh, die heb je hier zo? Ja. Oké. Dus Hier het zit halstukje gewoon, hebben. Klopt dat? Ik heb geen idee, dan moeten we even kijken. Ja, van het internationale systeem. Oh, die was erbij schrijven. Ja, dus die was erbij. Ja. Volgens mij is het een stamboek. Ik pak een halster en een linkje moeten we dan even hebben, hè? Ja. Of hebben we dat, kunnen we dat dit gebruiken? Gaan jullie maar even kijken. Ga maar even kijken. En in baan 1 zijn we nog bezig met de laatste 3-jarige merries. Rubriek 6C. En in baan 2 wachten we nog op een stamboekmerrie. Moet er nog 1 komen voor 10? Piet, moet er nog 1 komen of niet? 62 of niet? Rubriek 6C in baan 1, paard nummer 56 in de baan. Paard dat goed de rastype staat, goed gevormde hals, ietsjes horizontaal geplaatst. Hoofd heeft voldoende sprekend. In de bouw is hij wel lang gelijnd, maar wel wat neerwaarts gebouwd doordat hij vrij hoog is in de kroep. Ook het fractie strak en de lendenpartij beenwerk heeft een goede hardheid. Hij is wel vrij sabelbenig in het achterbeen. Mocht ook wat royaler in de hoeven zijn. De stap is heel ruim, maar daar mist hij toch de kracht en soms ook wat moeite met de coördinatie. De draf heeft hij ook wat moeite voor de goede balans te vinden. Moet hij toch iets meer kracht ontwikkelen, iets meer op het achterbeen komen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
Nummer 62 is er niet bij de stamboekmerries, dus willen we... 63 moet alleen terug, hè? Ja, 63, hè? Nummer 63 van de stamboekmerries mag naar baan 2 komen. Nummer 62 is niet aanwezig. Dan gaan we nu over naar het kampioenschap merrieveulens. Dan willen we graag de volgende veulens naar de baan nummer 15, 23, 26 en 78. Hier hebben we die stamboekmerrie ook. De veulens nummer 15, 23, 26 en 78. Jullie mogen naar de vooropstelling. En ringmeester, als ze klaarstaan, dan mogen ze wat ons betreft binnenkomen. Thee gaat Annemiek? Zakjes waren er niet. Nee, geen zakjes thee, weer niet. Elk jaar hier gezeur. Nou, ik heb ze later nog erbij gezet, dus dan zijn ze niet goed bezig kijken. Earl Grey en Green Tea. Ze is echt van de Green Tea. Nummer 15 is inmiddels binnen. Daarachter volgt nummer 23. En dan mag een 26 binnenkomen. En 78. Weten we wat dat van afstand is? Heeft zij opgezocht? Nummer 15, Elsa van Stalschever, Tiemen keer Alwin, fokker-eigenaar J. Schever uit Ingen. Krijgen nummer 23. Fenne G. Hilbert keer Deutschen, fokker-eigenaar GHJM Gastenveld uit Vragender. T. van Sessing, Niek keer Torben, en gefokt in een eigendom van de familie Tank uit Vragender. En dan hebben we nummer 78, de jonge Kees uit een brandersmoeder. Dan gaan we er even tussendoor. Ik heb hier nummer 63 voor me staan. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Zou iets met nekling te mogen hebben. Voldoende lange hals, die iets hoger is. Schouders met de voeten en de rug zou de partij sterker mogen zijn. Het kruis is lang naar de wijk. Ja, de rest mag de... Ik begon een samenwerking achterbeen. We hebben de cijfers van de APP-test overgenomen. Graag
1 rondje draven. Dan mag de volgende in de baan komen. Nummer 23. Nummer 23, Vennegee Hilbert Keerduitsen. Gefokt in een eigendom van GHJM Gastenveld uit Vragender. Mary Veulen, nummer 23. Mag nummer 26 binnenkomen, nummer 26. Emke T. van Sessing. Nick Keer Torben, fokker-eigenaar, familie Tank uit Vragender. Dat was de presentatie van 26. Krijgen we de nummer 78. Een bijschrijving. De jonge Kees Kibbrandus. En dan mogen we de andere veulens weer naar binnen komen. Nummer 15, 23, 26. Jullie mogen in catalogusvolgorde weer binnenkomen stappen. Nummer 15, 23, 26 en 78. En dan komen ze weer binnenstappen, nummer 15. Gevolgd door 23, dan 26
en 78. 4 eerste premieveulens vanmorgen. En deze strijden om het kampioenschap beste merrieveulen vandaag hier in Oost-Nederland in Bergen. De jury bekijkt ze nog eens. En ik kan u al vertellen, er is niet 1 prijs te verdelen in deze groep, maar er zijn 2 prijzen te verdelen. Dat woord laat ik over aan Manuel Gasseling. Ja, dankjewel Dick. Ja, kampioenschap hengstveulens. Vanochtend met veel plezier gekeurd. En ik denk dat we in de breedte mooie kwaliteit hebben gezien. Ja, en dan zoals gezegd kampioenskeuring. Ik ga beginnen met het veulen die eventueel uit een stamboekmerrie komt en een eerste premie heeft gekregen. En ja, die loopt er mooi bij.
Paard nummer 60 in de baan. Paard dat vloeiende uitstraling heeft. Hij mocht wat meer luxe opdruk hebben. Een beetje een groot hoofd. De hals heeft wel wat lengte erin. Mocht er wat meer kap hebben. En de bouw heeft wel wat lengte in het lijf, maar hij mist aansluiting en mist bespiering. Beenwerk is een beetje grof, ook wat vrij sabelbenig en koehakkig in de achterbenen. De stap maakt hij nog wel ruimte, maar hij mist daar de kracht. Ook, dat zien we ook terug in de draf. Hij mist kracht. Hij moet toch veel meer balans en veel meer souplesse tonen. Dit paard wordt opgenomen in het stamboek. Voor het jeugdkampioenschap zien wij vanmiddag terug 31, 33 en 34. En voor het driejarig kampioenschap hebben we op dit moment nummer 40. Een stuk even afwachten wat er uit deze laatste groep misschien nog bij gaat komen. 4 jaar en ouder kampioenschap. En zoals we hier in Oost-Nederland dat te doen, willen we daar graag alle eerste premiepaarden weer terugzien. Dus alle paarden die een doorverwijzing hebben gekregen naar de centrale keuring 64, 65, 66, 67, 70, 74, 76, 72, 77, 73 en 71. Volgens mij is de jury eruit en geef ik het woord aan de heer Hellings. Dankjewel. De derde groep opnames. We beginnen met nummer 57. Paard dat goed in het rastype staat, sprekend hoofdje heeft, ook goede lengte in de hals. Mocht daarbij iets minder onderhals, zou hem niet ontsieren.
In de bouw voldoende lang gelijnd, sterke bovenlijn, fractie strak. Het kruis hadden we graag iets minder hellend gezien. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, is wel vrij sabelbenig in het achterbeen. Ook een beetje stijl in de voorhoeven. De stap heeft voldoende ruimte, maar hadden we graag toch iets meer kracht gezien van achteruit. Dat zien we ook terug in de draf. Heeft hij voldoende ruimte, maar we missen het dragende achterbeen en iets meer balans tonen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan hebben we paard nummer 50. Paard dat ook voldoende rasuitstraling heeft. Verticale hals, voldoende sprekend hoofd. In de bouw komt hij een beetje gedrongen over. Mocht iets meer langer gelijnd zijn. Ook ietsje fractie sterker zijn in de rug. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Ook al een beetje sabelbenig in het achterbeen. Voorbeen is hij wat week gekoot. De stap heeft hij goede ruimte, voldoende kracht. Hij is ietsjes wijd in de achterbenen. De draf ook goede ruimte en kracht. Maakt hij wel wat houding. Het voorbeen kon hij daarbij iets verder wegzetten. Voldoende beweging, maar in exterieur komt hij toch iets weinig voor het certificaat. Dus stamboek met een derde premie vandaag. Volgende paard is nummer 58. Een paard met veel rasuitstraling. Mooie voorhand, goed gevormde hals, ook sprekend hoofd, veel behang erop. In de bouw is hij lang gelijnd. Hij is wel wat strak op een lendenpartij en heeft wat een hellend kruis. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, wat grof. Hij is ook wat koehakken gesteld in de achterbenen. De stap, ja, dat is toch een beetje een beperkende factor vandaag. Blijft hij kort, dan mist hij de souplesse en de ruimte. En een draf waardeert hij zich wel op. Komt hij mooi, maakt hij mooie ruime passen, gaat hij opwaarts, lichtvoetig, fractie traag. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. We willen toch meer kwaliteit in de stap zien voor een hogere waardering. We gaan verder met nummer 54. 54 is een paard met een luxe uitstraling, mooie royale voorhand, lange hals, sprekend hoofdje. Kon de neklengte iets meer neklengte hebben. In de bouw is hij lang gelijnd, ook een sterke bovenlijn. Beenwerk is voldoende kwaliteit, we hadden graag nog iets meer hardheid gezien. Heeft wel royale hoeven erin, ook voldoende correct gesteld. De stap was een individuele presentatie een beetje afgepast. In de groep krijgt hij toch net iets meer ruimte en souplesse. De draf waardeert hij zich ook op, maakt hij veel houding. Gaat hij mooi opwaarts, voldoende souplesse en kracht vanuit het achterbeen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. Gaan we verder met paard nummer 53. Paard met een jeugdige uitstraling. Ook voldoende rastype, lange hals erop. Sprekend hoofd, goed behang. In de bouw is hij ook hoogbenig en lang gelijnd. Mocht in de bespiering nog ietsjes rijker zijn. Moet er nog een beetje ingroeien. Beenwerk heeft goede kwaliteit. Ook voldoende rechtgesteld. De stap is ruim. Een goede takt. Mocht erbij nog iets meer kracht ontwikkelen. Ook in de draf maakt hij goede houdingen. Heeft voldoende lichtvoetig en voldoende krachtig. Ook dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. Op kop geplaatst nummer 59. Een merrie die jeugdige opdruk heeft. Ook goed rastype staat. Veel royale voorhand, veel statuur erin, sprekend hoofd, lange hals, goed gevormd. Ook in de bouw mooi evenredig gebouwd, goede bovenlijn. Beenwerk heeft goede hardheid, ook royale hoeven erin, fractie koehakkig in de achterbenen. De stap is actief, ook een goede ruimte en takt, mocht erbij nog iets meer souplesse tonen. Een draf ook ruime passen, voldoende activiteit, ook goede houding. We hadden graag nog iets meer dragend vermogen gezien. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. Eigenaar gefeliciteerd.
Dankjewel Jan voor de uitleg van deze laatste groep. Merries, 3 jaar. En zoals u ziet, ze zijn al begonnen om de ring om te gaan zetten, om te bouwen voor vanmiddag de kampioenskeuringen. We gaan even een pauze houden van een half uurtje, klein half uurtje. Goed 12 uur gaan wij starten met het jeugdkampioenschap. Sterker geworden in deze groep, nummer 59 met een tweede premie, nummer 53 met een tweede premie, nummer 54 met een tweede premie, nummer 58 stamboek met een derde premie, nummer 50 stamboek met een derde premie en nummer 57 stamboek geworden met een derde premie. Fokkers-eigenaren, van harte gefeliciteerd. Zoals ik al aangaf, we gaan even een korte pauze houden, een klein half uurtje. Dan gaan we starten met het jeugdkampioenschap, waar aan meedoen nummer 31, 33 en 34. Daarna krijgen we het kampioenschap driejarige merries. Daarvoor wordt uitgenodigd nummer 40. Dan krijgen we het 4 jaar en ouder kampioenschap 64, 65, 66, 67, 70, 74, 76, 72, 77, 73 en 71 doen daar aan mee. En de reserve en de kampioen doen weer mee voor het algeheel dagkampioenschap. Even een korte pauze. Zoals de vereniging net al aangaf, we hebben heel lekker schepijs. Is het lekker weer voor? Moedersvader is Heitse. Fokker, D.A. Dijkstra en Dijkstra uit Bellicum. En de eigenaar is Toetrij Geloper uit Berkel en Roderijs. Dat is nummer 33. En dan krijgen we nummer 34, de tweejarige merrie die mee gaat doen voor dit jeugdkampioenschap. Inte van der Lindeboom, een jonge Hilbrand, moedersvader is Beert. Gefokt bij H.A.M. Smink in Amersfoort en in eigendom van J.H. van Manen uit Kesteren. Zoals u ziet hebben ze even een ronde gestapt, zodat de jury ze nog even kan bekijken. Even overleg met de jury, mogen jullie vlak achter de partytent langs draven. Nummer 31. Annelies van de Hegeterp. Tiede keer Epke. Dat was de presentatie van nummer 31. Dankjewel. Dan krijgen we het tweede jaarling in de baan. Enter Annemarije van de Dijkstra Staten. Kees Keer Heitse. Gefokt bij Dijkstra Bellicum. En in eigendom van Stoeterij Geloper in Berkel en Rodenrijs. Mogen de baan wel iets kleiner houden. En dan komt nummer 34 binnenstappen. Draven.
zelfs Inte van der Lindeboom, Hilbrand Keerbeert, Fokker HM Sminker Amersfoort, eigenaar J.H. van Manen uit Kesteren. Jullie mogen de baan iets kleiner maken. Dankjewel voor de presentatie en dan mogen de andere twee weer in de baan komen. Nummer 31 en nummer 33 in catalogusvolgorde. Kampioen en reservekampioen, hè? Daarin. Kampioen en reservekampioen. 3 paarden in de baan, waarvan er 1 de baan zal moeten verlaten. Want we houden een kampioen en een reservekampioen over. Dus er zal er 1 de baan moeten verlaten. 2 mooie jaarlingen, enters en 1 twenter. En dan geef ik het woord aan de heer Piet Bergsma. Ja, dankjewel Dick. Nou, de jeugd heeft de toekomst. Dus er loopt kwaliteit in de baan. En toch zitten er weer verschillen in. We zien op de fokdagen toch vaak wel wat minder enters op bekeuring komen. En we zien hier hadden we vandaag 2 enters op bekeuring en toch wel hele goede enters, mooie enters. Ik wil verzoeken dat nummer 31 mag door blijven lopen. Nummer 33, een heel mooi gemodelleerd enter. Ietsje kort in de hals, maar ook heel goed stappend en super dravend. Goed voorbeengebruik. Maar helaas gaan we afscheid nemen van nummer 33. Dus we houden 2 over. En dan heb ik nummer 34 over. Ook een mooi gemodelleerd twenter, wat heel goed stapt. Ruim stapt en lekker door zijn lijf stapt. En dan hebben we nummer 31 die iets korter stapt, maar wel heel taktmatig stapt. Ook ruim stapt. En nummer 31 was in draf wel heel dragend en een heel goed voorbeen. En het achterbeen werd er goed onder gezet. Bij nummer 34 zou wat meer ruggebruik kunnen zijn. We hebben gekozen voor nummer 31 als kampioen en nummer 34 als de reservekampioen. Gefeliciteerd. Super. Hoe wil je ze hebben? 1 hier en 2 ernaast? Of Ja, naar het publiek hè. Dan kan 2... Hij staat aan hoor. Hij staat aan. Het hele mooie enter nummer 31, kampioen van de jeugd. Vandaag hier in Haaksbergen. Fokdag, Oost-Nederland. En nummer 34, de 2-jarige reservekampioen. Nummer 31, Annelies van de Hegeterp. De kampioen van de jeugd hier in Haaksbergen. En de reservekampioen nummer 34. Inte van de Lindeboom. En dan mag de 3-jarige merrie nummer 40 al naar de vooropstelling komen. De 3-jarige merrie nummer 40, vanmorgen bekroond met een eerste premie, mag naar de vooropstelling komen. De prachtige bloemen gesponsord door Sis Bloemen en Wonen uit Rheden.
Daarnaast hebben we ook de sponsors Lavor Veevoeders en Vlogman Diervoeders. Die rubrieken sponsoren. De 3-jarige Merrie krijgt een prachtige statiedeken van Martijn Stallenbouw. Dat geldt ook voor de 4 jaar en de oudere kampioen, een statiedeken Martijn Stallenbouw. De reservekampioen krijgt ook een prachtige statiedeken van Martijn Stallenbouw. De algemeen kampioen krijgt nog daarbij een zak havens van Vlogman en een statiedeken Stal Serens Vorden. En iedereen wordt ook wat van lekkers voorzien van Florian Horsefood en Lavor Veevoeders. Top gedaan, dames. Gaan we even de volgende klaarmaken. En dan krijgen we een mooi muziekje eronder. Weer even de wand. Even klappen. Nummer 31 kampioen, het mooie jaarling en de reservekampioen, de prachtige Twenter. Deze 2 merries zien we vanmiddag terug voor het algeheel dagkampioenschap. En dan mag de 3-jarige merrie nummer 40 naar de baan komen. Nummer 40, u mag naar de baan komen. Nou, dat is lastig uitkiezen. Die krijgt ook de prijs van Anton Schut. Ja, de Anton Schut even. Holden met morgen, hè? Anton Schut even. Ja? Die zou er zijn. Anton Schut, zou jij even naar het midden van de baan willen komen? Anton Schut, zou jij even naar het midden van de baan willen komen? Neem ik deze weer mee? Oh, nu is die veel lichter. Dat is fijn. Dat is... Nee, nog even denk ik even. Die zijn eigenlijk echt heel erg. Als Anton nog aanwezig is, ik zag hem vanmorgen. En hij was er net nog, hoor ik dus. Komt ie aan. Anton heeft de benen al mooi bruin, zie ik. Lekker in het zonnetje gezeten. Ik kom even naar het midden, Anton. Want zoals we weten, we hebben een prijs in het leven geroepen voor de beste 3-jarige. En dat is de Olde met de Morte prijs. Ik hoorde van Piet dat je een beetje Frans bent rechtsvoor, maar dat maakt niet uit. Kom er maar even bij, Anton. En dan mag jij zo de prijs uitrekenen voor het prachtige bord wat aangeboden wordt. Voor de beste 3-jarige. We hebben er vandaag maar eentje met een eerste premie. En dat is nummer 40. Die stellen we even netjes op. Nummer 40, Tasja T. van Sessing. Geboren op 13 februari 2022. Een omer uit een Alwin. Fokker-eigenaar, de familie Tank uit Vragender. Natuurlijk gaan we, voordat we de prijs uitreiken, gaan we nog even genieten van deze merrie in draf. En dan stellen we hem weer netjes op. En dan wordt er de prijs uitgereikt. Anton, wel even het bord heel houden, graag. En dan gaan we even genieten van deze prachtige eerste premiemerrie. Gefokt door de familie Tank uit Vragender. Die willen we zo ook graag even in het midden hebben. Tasja T. van Sessing. Omer keer Alwin. Hij maakt de baan niet al te groot. Direct achter de partytent weer langs Erwin. Dankjewel. En dan mogen jullie even de merrie hier in het midden opstellen. En dan willen we daar ook de families Tank bij elkaar hebben. De gebroeders met vrouwen zie ik aankomen. Gezellig even met z'n allen bij deze prachtige merrie. Tasja T. van Sessing. Omer keer Alwin. Gefokt en in eigendom nog van
de familie Tank in Vragender. En tevens mag Anton daarheen gaan en de prachtige prijs uitreiken. Genoemd naar zijn bekende stalnaam van de Olde Mettemoorten. Anton die natuurlijk heel veel successen heeft gehad in de fokkerij. Jarenlang lid, vroeger van Midden-Nederland, later lid van Oost-Nederland geworden. En hij reikt de prijs uit aan de familie Tank, het prachtige bord. De felicitaties worden in ontvangst genomen. De felicitaties zijn in ontvangst genomen. Een prachtige foto. Anton natuurlijk mega veel successen in de fokkerij gehad. Zowel op de plaatselijke keuring, op de fokdagen, maar ook zeker op de centrale keuringen en op de hengstenkeuring. En we kunnen daar wel aan toevoegen dat de familie Tank met de stalnaam Sessing ook de laatste jaren veel succes heeft. Ook vandaag weer op deze keuring. Dus van harte gefeliciteerd en geniet nog van deze prachtige merrie. En deze merrie gaan we zo zeker terugzien voor het algeheel kampioenschap. En dan mogen de andere oudere merries, 4 jaar en oudere merries, alvast naar de vooropstelling komen. Of die mogen al wel naar de baan komen. We gaan nog even genieten. Mooi muziekje hieronder. Nummer 40, kampioen 3-jarige merries. Tasja T. van Sessing. Omer keer Alwin. Gefokt in een eigendom van een familietank uit Vragender. Van harte gefeliciteerd. Dankjewel voor de presentatie. En dan mogen de groep 4 jaar en oudere merries. Het is een grote groep, want Oost-Nederland zegt altijd, we willen alle eerste premies laten zien. Het is toch een beetje het paradepaadje van Oost-Nederland. Dus degenen die zijn gebleven, die mogen nu de baan binnenkomen. 64, 65, 66, 67, 70, 72, 73, 71, 76, 74. Ik weet niet of iedereen gebleven is. Misschien dat er mensen zijn geweest die denken, nou, of in ieder geval dat door de warmte gezegd hebben, we gaan toch naar huis. We gaan zien hoe groot de groep wordt. 64, 65, 66 en 67. Dan krijgen we 70, 71, 72, 73, 74, 76 en 77.
En volgens mij vindt iedereen het toch prachtig om aan dit, ja, ik noem het misschien wel een beetje een défilé. Prachtig, allemaal paarden die we bijna wel zeker straks terug gaan zien op de centrale keuring in Harig. De een gaat een gooi doen naar kroonpredicaat en de ander gaat misschien wel een gooi doen naar het modelpredicaat. Maar wat hebben we hier? Een mooie groep merries. Een grote groep. En ik laat aan de jury over of ze allemaal gaan draven of dat er toch al een kleine voorselectie gemaakt wordt. Dat laat ik aan de jury over. Maar laten we eerst even genieten van deze prachtige groep merries. We stappen nog 1 keer rond. Even genieten van deze prachtige mooie merries. En ik laat aan Piet over en de mede-collega's of ze allemaal gaan zien draven. Of dat jullie een voorselectie maken. Of laten we ze allemaal een ronde draven. Dat is aan jullie. Het is warm weer en in verband met de warmte hebben wij toch besloten om 5 merries uit te nodigen om zich te presenteren in draf. Dat zijn nummer 65, nummer 66, nummer 74 en nummer 76 en nummer 70. Verder dan is het natuurlijk een lust om te zien welke merries hier lopen. Het zijn allemaal hele goede kwaliteitsvolle paarden die op een CK zeker niet meer staan. En ik raad u aan om daar toch naartoe te gaan. Dankjewel Piet. En dat is inderdaad zo een prachtige groep merries. Altijd mooi hier in Oost-Nederland. Zij nodigen alle eerste premie oudere merries uit om zich te laten presenteren. Een soort défilé. En dat is genieten. Maar ja, we moeten terug naar 2 stuks. Een kampioen en een reservekampioen. En de eerste schifting is al geweest. En nu krijgen we de volgende nog in de baan. Dat is nummer 65, 66, 70, 74 en 76. En als de voorbrengers er klaar voor zijn, dat zie ik. Dan mag de eerste binnenkomen, nummer 65, Rosa Ster. Een 10e keer beert. Fokker AL van Tent uit Dieren. En in eigendom van EBA van Onsen uit Ansen. Nummer 65.
En we hoeven niet de hele baan, u mag hem rustig afsnijden. Ja, perfect zo. Nummer 65, Rosa. De baan hoeft niet te groot te gelopen worden. Het liefst direct achter de partytent langs. En dan krijgen we de volgende binnen, nummer 66. Tjitske Drieske P. Stermerrie uit Tiede keer Onne. Fokker J. Peters uit Hogeloon en eigenaar is Zomerstaten BV Mijnserensland. Nummer 66. Tiede keer Onne. Even rustiger wat betreft het geluid. Dat was de presentatie van nummer 66. De stermerrie Tjitske Drieske. Dan gaan we naar nummer 70. Yveske B. Een AAA-stermerrie van Menne uit Pieter. Fokker-eigenaar H. Bos uit Hierden. Nummer 70. Dat was de presentatie van nummer 70. Krijgen we nummer 74. Esther van der Marne. Kroon AAA. Johannes Kinnorbut. Fokker D. van Voeken Bolsward. En in eigendom van J. van Tunen uit Raalte. Nou, en we mogen de renners ook wel een keer een applausje geven volgens mij met dit weer. Is zeker geen makkie. Nummer 76. IKT van Hessing. Een Omer keer Uldrik. Gefokt in eigendom van Tank uit Vragender. Nummer 76. Dankjewel voor de presentatie. En dan komen we met z'n allen weer rustig de baan binnenstappen. Met voorop nummer 65, 66, 70, 74 en dan 76. Vijf paarden.
We laten ze even mooi ontspannen rondstappen. De jury bekijkt ze nog een keer. En dan geef ik zo het woord aan de heer Bergsma. Wie wordt er kampioen? Wie wordt er reservekampioen? En dat houdt meteen in dat ook de jeugdkampioen en de reservejeugdkampioen en de 3-jarige merrie zich al rustig kunnen gaan klaarmaken. En naar de vooropstelling kunnen komen. Want we gaan hierna meteen door voor het algeheel Fokdagkampioenschap hier in Haaksbergen, Oost-Nederland. Volgens mij is het juryteam eruit en geef ik het woord aan Piet Bergsma. Ja, dankjewel Dick. Dan kun je zien dat de dag warm en lang is. Een van de paarden was op dit moment niet meer regelmatig, maar die hebben we vanmorgen wel heel goed gezien. Maar goed, een nieuwe ronde, nieuwe kansen zeggen we dan. En je kunt er maar 2 overhouden. Het zijn 5 hele mooie merries. Goede paarden. Maar ja, er kan maar 1 kampioen worden en er kan ook maar 1 reservekampioen worden. Wij houden 2 over. En dan wil ik nummer 65 en nummer 66 en nummer 70 verzoeken om de baan te verlaten. Het zijn stuk voor stuk allemaal hele goede paarden. Goed stappend en ook heel goed dravend. Vanmorgen de ene was echt heel goed. Maar op dit moment kon het niet. Dus we houden nummer 74 en nummer 76 over. Hele rastypische paarden. Eén is wat hoogbeniger dan de andere. Ene stapt iets resoluter en ook iets ruimer dan de andere. De ene draaft heel excellent. Heel gemakkelijk van de vloer met heel veel achterbeen en heel veel zweefmoment. Ook de andere die draafde heel goed met ook een heel goed achterbeengebruik. Maar ja goed, er zit toch nog weer een klein stukje verschil in. We hebben gekozen voor nummer 76 als reservekampioen. En nummer 74 is de kampioen. Dankjewel Piet voor de uitleg. 2 prachtige merries overgehouden van die collectie die net rondstapte. Nummer 74, Esther van der Manen. Een kroon triple A merrie. Johannes Keer Norbert. Gefokt door D. van Voeken uit Bolsward en in eigendom van J. van Tunen uit Raalte. De kampioen 4 jaar en oudere merries vandaag hier in Haaksbergen op de Fokdag Oost-Nederland. De reservekampioen IKT van Sessing. Ook een kroon triple A merrie. Omer Keer Uldrik, fokker-eigenaar Tank uit Vragender. Twee prachtige merries. En deze merries willen we natuurlijk, en dat weet ik ook wel zeker, die gaan we terugzien straks over een paar weken in Harig op de centrale keuring. Ja, kroon triple A zijn ze, maar hoe mooi is het dat het misschien wel model triple A wordt. Maar ja, dan zullen ze zich in september nog wel weer moeten bewijzen. Maar ze blijven in. En bekroning. 2 prachtige merries. Met eigenaren. Van harte gefeliciteerd. En deze 2 merries zien we zo ook terug voor het algeheel dagkampioenschap. Aangevuld met de jeugd en de reservejeugdkampioen en de 3-jarige kampioen nummer 40.
Wanneer iedereen weer een beetje op een veilige plek staat, dan gaan we deze paarden nog even van een applaus voorzien. En gaan we genieten van een hele mooie ereronde. De foto's zijn gemaakt. En altijd wel mooi om te zien hoe de eigenaren toch weer enthousiast zijn. Prachtig en dit waarderen. Van harte gefeliciteerd, fokkers en eigenaren. Nummer 74 en nummer 76. Wel een echte, hè? Het weer maakt niks uit, ja. Vroeger liepen ze voor de hooiwagen met het weer. Zo is dat. Ja. Twee prachtige kroonmerries die we over een paar weken terug gaan zien op de centrale keuring in Harig. En daarvoor ook uitgenodigd zijn. Dan mogen de twee jeugdpaarden, het Enter en het Twenter, naar de baan komen. Deze twee mogen terugkomen. En dan willen we nog te graag de 3-jarige nummer 40 daarbij hebben. En dan hebben we de groep weer compleet. Dan hebben we weer 5 paarden in de ring. Waarvan er weer 2 zullen overblijven. De algeheel fokdagkampioen hier in Haaksbergen, Oost-Nederland. En de reservekampioen. Voordat de kampioenen de baan binnenkomen, of die mogen rustig binnenkomen, geef ik het woord even aan onze voorzitter Karin Hendricks. Goedemiddag allemaal. Ik wil iedereen van harte bedanken voor de opkomst vandaag op deze nieuwe locatie. Voor ons een test en ook voor jullie. Gelukkig hebben jullie ons weg weten te vinden. Ik wil bij hier ook alle sponsoren, vrijwilligers, juryleden en natuurlijk ook de mensen van de Sterruiters zelf hartelijk bedanken voor hun bijdrage aan deze dag toch een mooi evenement te maken. Ook het feit dat we mooi vroeg hebben kunnen starten heeft ervoor gezorgd dat we mooi voor de warmte klaar zijn. En dat iedereen de paarden weer veilig thuis heeft voordat het echt heet wordt. Dank jullie wel en laten we nog even laatste kampioenschap een mooi rondje van maken. En allemaal alvast een veilige reis naar huis. Dank jullie wel. We mag de eerste even halt houden in de hoek. En dan mogen de anderen de baan verlaten. Dan gaan we nog 1 keer een ronde draven. Nummer 31, het mooie Enter, Annelies van der Hegenterp. Tiende keer Epke.
Dan krijgen we de mooie tweejarige merrie Annemarije van der Dijkstra staat er. Even een correctie. Nummer 34, Jinte van de Lindeboom. Hilbrand Keerbeert. Gefokt H.M. Smink in Amersfoort en een eigendom van J.H. Vermanen uit Kesteren. Nummer 34, Hilbrand Keerbeert. Nummer 40, Tasja T. van Sessing, de 3-jarige kampioen. Omer keer Alwin, fokker-eigenaar, de familie Tank uit Vragender. Nummer 40, Omer keer Alwin. Dan krijgen we nummer 74 in de baan. Nummer 74. Nummer 74, Esther van der Marne. Johannes Kinorbert. De prachtige AAA Kromerrie. Nummer 74. Ja jongens, de messen worden geslepen. Nummer 76. Ikke van Sessing. Omer keer Ulrik. Fokker-eigenaar Tank uit Vragender. En zoals we zien, het gaat op het scherpst van de snede. Wie wordt er vandaag kampioen en wie wordt er reservekampioen? Even niet te veel van de zijkant aanjagen. Gewoon lekker de aanjagers laten doen. En dan mogen jullie weer in stap de baan binnenkomen. We beginnen weer met de jeugd. Een enter. Daarna het winter. Dan de 3-jarige merrie. En dan de 2 prachtige kromerries. 5 zeer kwalitatief volle paarden in de baan. Maar er blijven er maar 2 over. En wie wordt er kampioen en wie wordt er reservekampioen? Ik geef zo de microfoon aan de heer Bergsma. De jury is eruit en ik geef het woord aan de heer Bergsma. Ja, dankjewel. 5 hele kwaliteitsvolle paarden, dat heb ik net ook al een beetje gezegd. Deze fokdag heeft eigenlijk hele goede paarden, volwassen paarden tenminste. Ja, er lopen hier ook 2 jeugdpaarden bij. We kunnen er 2 overhouden. Ik denk dat nummer 31 maar even door mag lopen. En dan nummer... En dan de Twenter mag de baan verlaten. Ook nummer 40
houden we niet over. Tja, dan ben er nog 3. Nou, nummer 74 mag ik doorlopen. En nummer 76 mag de baan verlaten. Het is kiezen tussen 5 kwaliteitsvolle paarden. Die alle 5 hele goede verrichtingen hebben laten zien. Maar goed, het volwassen paard tegen het jeugdige paard. Dan kiezen we toch voor nummer 74 als de kampioen en nummer 31 als de reservekampioen. Gefeliciteerd. Dankjewel Piet voor de uitleg van dit kampioenschap. Vanmorgen met de hele collectie begonnen en uiteindelijk eindigen we vandaag hier met deze 2 prachtige paarden. Het doet niks ten onder van wat we al meer gezien hebben vanmiddag. Het was vanmiddag heel veel kwaliteit, ook vanochtend, maar ook vanmiddag. Maar ja, het kan er maar 1 de kampioen zijn. En dat is nummer 74. En natuurlijk een hele mooie reservekampioen. Wie de jeugd heeft, heeft de toekomst. Hopelijk zien we haar nog vele malen, vele jaren terug op de keuring. Nummer 31. 64, Esther van der Marne, de Kroon Triple A-merrie. 8 jaar oud, Johannes Kinnorbut, gefokt door D. van Voeken uit Bolsward. En in eigendom van J. van Tunen uit Raalte. Kampioen Fokdag Oost-Nederland hier in Haaksbergen. En natuurlijk een hele mooie reservekampioen, Annelies van Hegeterp. Tiede keer Epke, Fokker D. Terpstra uit Marsum en in eigendom van S. Henk Willens uit Vragender. Een mooi kampioenschap. Ook leuk om te zien. Het enter wat nog vele jaren hopelijk voor zich heeft. En misschien nog op vele fokdagen zal verschijnen. En misschien ook wel centrale keuringen. Daarnaast de 74, de wat oudere Kroonmerrie al. 8 jaar oud. En deze merrie heeft nog maar 1 doel. En dat is natuurlijk straks over een maandje model worden in Harig. Maar ja, dat is wel het hoogste predicaat wat binnen het KFPS behaalbaar is. Dus dat zal nog even een hele strijd worden. Maar in ieder geval, de uitnodiging heeft ze binnen. Karin heeft het ook al aangegeven, maar nogmaals iedereen ontzettend bedankt voor de deelname, voor de komst, voor het aanmoedigen. Trainingstallen, ontzettend bedankt voor het voorbrengen, het presenteren van de paarden. Maar ook zeker de deelnemers, want als we jullie niet hadden, hadden we geen fokdag. Ontzettend bedankt voor de deelname. We wensen u allen wel thuis. Mooi op tijd klaar. Iedereen wel thuis en we gaan nog even genieten van deze 2 prachtige paarden. Ik weet niet of we nog een Wilhelmus krijgen.
En dan gaan we genieten van een ereronde. Applaus voor de kampioen en de reservekampioen. Haaksbergen, Oost-Nederland. En geef ze nog een applaus. En Agen, we gaan voor 2 ererondes. Een prachtige afsluiting. De oudere Merrie voorop met de jeugd erachteraan. Genieten. Iedereen wel thuis. Gefeliciteerd, fokkers en eigenaren. Iedereen bedankt voor de deelname. De organisatie ontzettend bedankt. De locatie bedankt. Prachtige locatie. En iedereen wel thuis.